Een hele goede morgen. Welkom bij een nieuwe Ups & Down. Moet even nadenken wat ik ging zeggen. De kindjes zitten nu even lekker nog te spelen en ruzie te maken tussendoor. Ik heb vanochtend met het bedrijf gebeld dat de spoelspullen van Jordi altijd regelt. Want vanuit daar krijgt hij ook de luiers. En daar heb ik heel eventjes geregeld dat hij zijn luiers krijgt, omdat hij natuurlijk luiervergoeding heeft. En ja, dat is nou geregeld. Maandag krijgen we ze binnen. We weten dat deze werken, want we hebben een proefpakket gehad van de leverancier. Dus ja, we weten dat deze gewoon werken. Dus ja, dat is gewoon zo. Dus die gaan we maandag binnenkrijgen. En omdat hij volgende week weer voor botox moet, ja, heeft hij gewoon meer luiers nodig. Dus dat heb ik ook gelijk overlegd met hun van goh, hoe en wat. Dus ik heb het gemiddelde op 12 luiers per dag gezet. Niet dat hij dat nu gebruikt, maar wel zeg maar, ja. Ik ga natuurlijk niet bestellen als ik nog heel veel luiers heb staan. Dus dat zei ik ook tegen haar. Ik zeg ja. Ik zeg dan ga ik natuurlijk niet bestellen. Ik zeg dus ja. Ik zeg maar als ik ze gewoon nodig heb, dan laat ik het weten. En ja, dus dat is nu wat er geregeld is. Ik ga nu dadelijk fruitje maken voor de kindjes. Zodat ze lekker fruitje kunnen eten. En voor de rest, ja. Dat dus. Laten we het rustig aan doen vandaag. Want we hebben vandaag absoluut helemaal geen afspraken, niks staan. Dus we kunnen lekker rustig aan onze gang gaan hier. Ik wil dadelijk wel nog heel eventjes wasvouwen en dat soort dingen allemaal. Maar dat ga ik gewoon lekker op mijn gemakje doen. Want ja, hè, ik moet het gewoon rustig aan doen. Nou, straks hebben we gespeeld en jij had de hele tijd moest je huilen, hè? Ja, ik denk dat hij toch een beetje last heeft van de tandjes die doorkomen. Ja. Ja. Hij heeft wel gewoon goed gegeten. En hij heeft wat gedronken. En toen moest hij naar bedje toe. En toen lag hij in bedje. En toen deed hij om het half uur deed hij huilen. En dan viel hij weer in slaap. En dan deed hij weer huilen. En toen heeft mama jou uit bed gehaald. Ja. En Jordi slaapt nog, hè? Toen heeft hij nog heel even gespeeld. En toen gaf hij toch wel aan dat hij dorst had. Dus dan heeft hij net nog wat gedronken. Lekker water gehad, hè? Ja, want jij lust niks anders dan alleen maar water. Zeg maar, ik wil niks anders dan water. Ik heb alles al geprobeerd. Hij wil alleen maar water. Ja. En nou heeft hij net, heeft hij dan nog water gedronken. En ja, hij was niet zo gelukkig vandaag, hè? Ja. En wat doet Joefie? Joefie al vervelen. Joefie doet hem vervelen. Wat doet die gekke hond? Ja. Dat is jouw vriendinnetje, hè? Joef, zachtjes. Joef, zachtjes. Hij is helemaal blij met zijn vriendinnetje, hè? Wat doet die gekke hond? Ja, dan doet hij je voeten wassen. Joef, klaar. Klaar. Joef. Joef. Nou, dus hij was heel erg verdrietig vandaag. En hij moest de hele tijd bij mama zitten. En nu is hij weer wat vrolijker. Ja, hè? Maar hij was net heel erg verdrietig, hoor. Ja. Niels is nog heel eventjes op zijn werk. En de kindjes hebben honger. Dus vandaar dat de kindjes alvast gaan eten. Wat eten we vandaag? Wij eten vandaag Hollands pannetje. En er zitten boontjes in, aardappelpuree.
Is lekker, hè? En de kindjes vinden het ook lekker. Liam heeft ook een eigen bordje, dat hij lekker een beetje kan deddelen. Dat hij lekker zelf ook een beetje kan leren eten. En alles onder kan smeren. Hè? Het is lekker, hè? Jordi vindt het lekker zo te zien. Liam vindt het ook lekker, anders zou hij het niet eten. Hè? Niet aan Joef geven. Liam, is voor jou, hè? Jij zelf eten. Ah. Zelf happen. Zelf happen. Goed zo. Goed zo, Jordi. En Liam krijgt ook een happie. Lekker. Gaat goed? Oké. Nu niet happen. Mama heeft toch lekker gekookt? Liam, lekker happen. Zelf happen. Goed zo, Jordi. Oh, mama knoeien bij jou. Hier. Lekker, hè? Een hele goede morgen. Hier ligt er eentje lekker onder een dekentje. Die was best laat wakker. En gisteravond heb ik nog alle was opgevouwen. Ik had toch echt een berg was. En ik heb de stoel van Jordi ook helemaal schoongemaakt. Dus ja, alle kleren, kledingdingetjes van die stoel heb ik uitgewassen. En ja, voor de rest, Liam was heel onrustig. Dus ik denk toch dat hij last heeft van zijn tandjes of zo, hoor. Maar in ieder geval, ik ga heel even met deze knappe vent even verder zitten. Dan ga ik hem daar aankleden. En dan gaan we de zaterdag beginnen. Even toch nog een kleine side note. Niels die is spulletjes aan het regelen voor op het dak. Dat had hij besteld. Want straks gaat hij met een vriend van hem het dak op voor de cv te verhangen en weet ik het allemaal, dus daar gaat hij mee aan de gang. Die is gewoon lekker bezig. En ik ben gewoon lekker met de kindjes. Ik heb niet veel gefilmd vandaag en dat komt omdat straks kwam een kennis van Niels kijken wat we allemaal nodig hadden voor de nieuwe ketel. En toen maakten we nog een grapje, want hij is ketelmonteur of in ieder geval hij weet wat hij daar mee moet doen. En toen maakte hij nog een grapje van hey, jullie ketel doet het nog steeds. En nou, wij zeiden al van ja,
Niet te veel, hè, want dadelijk. Maar ja. Hij was weg, we zijn boodschappen gaan doen. En wat blijkt, de ketel was gestopt met werken. Dus Niels is hem op gaan bellen. Of in ieder geval iemand anders die er ook weer van weet. Die kennen elkaar ook allemaal. En ja, uiteindelijk hebben we de ketel weer aan de gang gekregen. Niels zelf dan tenminste. En ja, dus die doet het allemaal weer. Kindjes moesten naar bed. Jordi die was ook nog eens gevallen. Dus die was ook nog eens helemaal over de zeik. Dus we hebben het wel gehad voor vandaag. Nu liggen ze lekker te slapen. En heb ik net even een beetje opgeruimd. Niels is wat spulletjes aan het bestellen voor de nieuwe ketel dus. En ik ga heel eventjes wat lekkere dingetjes maken. Ik heb onder andere maak ik kip curry. En ik zal jullie even laten zien hoe dat ik dat maak. Want ik had de vraag via gekregen. Hoe maak je dat? Nou, ik ga het even laten zien. De precieze hoeveelheden, I do not know, weet ik niet. Ik weet alleen wat ik er ongeveer in doe. Dus ja, dat dus. Ik ga het even laten zien. Dit is kipfilet. Die heb ik gewoon uit elkaar getrokken met een vork. En van tevoren gegaard met een bouillonblokje. Gewoon kippenbouillon. En ja, dus die heb ik uit elkaar getrokken. Dan gaat er mayonaise in. Ik doe gewoon maar wat, want ja, het kan natuurlijk ook zo zijn dat ik denk van, er moet meer in. Ik doe dat altijd op gevoel. Dus ik doe eventjes kijken of ik hier een beetje genoeg aan heb. De ene keer wil ik hem wat droger hebben en de andere keer wil ik hem wat natter hebben. Hij mag voor mij nu wel wat natter, dus ik doe er nog een beetje bij. Je kan natuurlijk alle soorten mayonaise gebruiken. Hè. Ik heb deze gewoon toevallig in mijn koelkast staan. Ik wil niet zeggen dat jullie die ook moeten gebruiken. Dit is gewoon wat ik heb staan. Nou, ik denk dat dit genoeg mayo is. Dan pak je de currypoeder. En ja, ik strooi er altijd gewoon wat op. Het is natuurlijk kipcurry, hè. Het is niet kip zonder curry. Ik vind dat er nog iets meer in mag. En het wordt natuurlijk nooit zo geel als je gewend bent van kipcurry die je in een pan maakt met rijst of wat dan ook. Ik heb altijd peterselie uit de vriezer. Je mag ook gewoon gedroogde peterselie gebruiken hoor. Maar ik heb hem meestal eigenlijk uit de vriezer. Vind ik zelf lekkerder. En in de zomer heb ik altijd gewoon peterselie in de tuin die ik pak. Dus dan gaat er ook ananas bij. Deze heb ik nog meer in stukjes gedaan. Is gewoon blik ananas. Daar wordt hij ook weer iets natter van. Dus het is niet zo dat dat hij zo droog dan ook blijft. En dan is dit mijn kipcurry. Heel simpel, heel makkelijk. Alles op gevoel, maar het klopt bijna iedere keer wat ik maak. Dus dan ga ik aan mijn wrapjes beginnen. Want ik ga wrapjes maken voor lekker voor te snoepen vanavond. En Niels had een aantal voorkeuren wat hij wou. Dus die ga ik maken.
En dan heb ik nog één mens van Niels, want die is verslaafd aan tonijn. Tonijn. Normaal maak ik hem zelf, maar ik had daar nu geen zin in. En dan uiteindelijk is dit het resultaat. Ik heb er nog 3 in de koelkast liggen. Het voordeel is van wraps dat je ze ook de volgende dag eventueel nog kan eten. Dus het is niet zo dat ik het nu voor niks heb gemaakt. En Niels vindt het ook altijd lekker om tussendoor een beetje zo te snoepen. Dus ja, dat is wat we nu gaan doen. Ik denk lekker filmpje kijken en niks doen. Een hele goede morgen. We hebben hier een chagrijnige Liam. Maar nou hebben we hem iets vrolijker, hè Niels? Mm-hmm. En papa is mama aan het vervelen. Ja, ik vind niet leuk wat je nou doet. Continu opnieuw dat stom ding aan. Liam vindt het ook niet meer leuk, hoor. Hallo, ik ben Nate. Vierkant. 6, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2. En papa heeft meer lol als Liam. Hallo, ik ben Nate. Zal ik die andere eens pakken? Zullen we met mij spelen? Als je op mijn plaats trapt. Liam. Nijntje. Een lief klein konijntje. Nijntje. Toet toet. Liam. Brr. Liam, dat is mijn neus. Koek, koek. Toet, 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 toet. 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 Kindjes zijn naar bed geweest. En die zijn nu weer wakker. Goedemiddag. Heb jij lekker slapen? Oké. Had je lekker slapen? Oké. Het zijn wolkjes, hè? Je ziet het niet, maar er zitten wolkjes in de lamp. Zo ziet het een beetje. Ja! Kiekeboe! Kiekeboe! Dan gaan we eens eventjes naar meneertje nummer 2 kijken. Jordi, ben jij ook wakker? Jordi had vanochtend, was hij doorgelekt. En ik had alles in de wasmachine gedaan en zo, maar het was allemaal niet op tijd droog. Dus had ik eventjes een andere oplossing moeten bedenken. Dus ik heb een dekbedovertrek op zijn matras gedaan. Zodat hij in ieder geval lekker zijn bedje in kon. Maar Jordi is ook wakker. Hallo? Oh. Liam die ligt al op bed. Volgens mij slaapt hij ook. Ik zou het niet weten eigenlijk. Want we zijn met Jordi bezig geweest. Want Jordi had heel veel buikpijn, heel veel last van lucht ook. En die hebben net even geholpen met poepen. En papa, wat deed hij? Hm? Wat deed hij? Explosie geven. Er zat echt veel lucht in, hè? Ja. Ik zat bijna helemaal onder. Gelukkig deed mama nog net op tijd de leier omhoog. Ja, omdat ik voelde dat er kracht in zat. Wij hebben zo'n ijzeren staaf die we in mogen brengen. Zo'n stukje maar hoor. En dat helpt hem om de poep op gang te krijgen.
En ik duwde hem erin en die kwam er zo snel uit dat ik dacht bij mijn eigen van even gauw die luier omhoog. En daarna kwam er een dikke vette scheet aan. En daar heb ik zo een keer of vier moeten doen. Maar toen kwam er wel kwam er een hele goede productie uit. Ja. Zijn buik is nou niet meer bol. Ja, want die stond echt bol, hè? Mm-hmm. Ja. Dus, maar ja, onze Jordi heeft in ieder geval goed gepoept. En hij is nou even lekker zijn eigen wereldje aan het doen. Dan laten we ook heel eventjes zo en dan krijgt hij dadelijk een flesje en dan kan hij lekker naar bed. Ondanks dat we al zo verschrikkelijk trots zijn op Jordi, hebben we net iets gehad, hè papa? Wat gewoon helemaal geweldig is, toch? Nou, hij heeft een mooi stukje gelopen. Dat gaan jullie nu zien. Nou, zijn we lekker aan het chillen, hè? Ja, hij heeft net zijn flesje gehad. Zodat ik even zijn luidje nog gaan nakijken. En hij is lekker met papa aan het relaxen. Word je toch verliefd op? Word je lekker verliefd op? Oh, om op te vreten. Niet hij, maar hij. Ik niet om op te eten. Nee, dan ben je nog nooit geweest. Dan heb je wel genoeg te eten. Ik denk niet dat ik dat zou durven. Die chemicaliën die af en toe van jou afkomen. Mm-hmm. Die geur. Maar wel het bereiden zou je toch wel van smullen? Dat weet ik niet. Maar een stukje snijden? Nou, laten we het ophouden dat ik af en toe een heel dicht wil knijpen. Maar daar heb je het ook wel mee gehad. Het voordeel is dat ik dood, of levend meer waard ben als dood. Maar... Tja, ach, hè, je bent de papa van mijn kinderen. Wat is er, jongen? Wat wil je vertellen? Ik denk dat er iemand naar bed gaat. Nou, Jordi ligt te slapen. En ik heb geëdit. En Joef begint weer te kwekken, want we zijn weer aan het filmen. Maar we gaan deze upsen nou ook afsluiten. Ik wil nog wel heel eventjes erbij zeggen. Jullie zagen in het filmpje dat Jordi een beetje huilde en deed. Maar dat komt omdat hij gewoon in zijn hoofd is hij daar allemaal aan het verwerken op het moment dat hij dat doet. Dus hij doet dat tegelijkertijd eigenlijk een beetje zeuren. En hij wil heel graag en... Ja, dan heeft hij nog in zijn hoofd van, ik moet het zo en zo doen. En dat lukt hem dan niet, 1, 2, 3. En ja, dan gaat hij zeuren. Dus vandaar dat er ook een muziekje onder zit. Want anders dan denk ik dat iedereen heel doof zou zijn. Maar goed, wij gaan deze ups en down afsluiten. Bedankt voor het kijken. En tot de volgende keer. Op naar de volgende trotsmomentjes.